Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. En van harte goedendag kijkers van Kulturu TV binnen- en buitenland. Ik heet u van harte welkom. Vandaag weer in de studio bij meneer Marlon Rozenblad en Tide. Allemaal dress up. Meneer Marlon, ik mag u wel één ding zeggen. Sinds ik ben gekomen vandaag bij u, heb ik heel veel mensen uit Nigeria gezien. En heel veel Hindoestanen. En misschien bepaalde waren heel ernstig. En u heeft ze geholpen. Hoe gaat het met u, meneer Marlon? Uno maligi gadoto. Dat zou ik niemand adviseren om te doen. Ja toch? En volharden in hun geloof. Ik wil u bedanken weer voor de gelegenheid dat u mij geboden heeft. Ik wil u bedanken dat u lang heeft gewacht. Ik denk dat u bijna een uur heeft gewacht. Dus op een gegeven moment moest ik mensen... Anderen zitten in de auto. Anderen zijn weggelopen. Maar mensen moeten een beetje geduld hebben. Want als ze elders gaan, dan... daar overal waar je komt moet je geduld hebben. En vooral als je komt zonder een afspraak. En ik ben bezig met iemand... de anofitso dat milibasma, dan migoyep wantrasma. Maakt niet uit, want de natuurgenezing maakt geen onderscheid daarin. Begrijpt u? Ik wil iedereen helpen, want pijn no shwiti. Ik heb ook mensen, u heeft een jong meisje hier ontmoet met een gat in de nek. U heeft alles meegemaakt, dus... Goed, meneer Marlon. Tweede week mei gaan wij richting op en zo meteen is het ook de verkiezingen. U was naar Nigeria geweest en hoe was het daar afgelopen? Eigenlijk ben ik bang om weer naar Nigeria te gaan. Waarom is dat zo? U moet zien wat ik hier meemaak. Bang in die zin is een grapje, geintje. Daar heb ik heel veel mensen een dienst kunnen bewijzen. Want dat is belangrijk, toch? Dat wanneer je je profileert om mensen te helpen. Ik heb u altijd gezegd. Je moest leg me uit wat je kon doen. De gemeenschap weet wat ik al die tijd heb gedaan. Voor de gemeenschap. De natuurgenezing. En waar doktoren hebben opgegeven. En dan heb ik het niet over Suriname. U sprak over Nigeria. Dus alle respect voor alle artsen. Want dat nam me, hè. Waar men opgeeft, daar spelen we in. En het is aardig gelukt in Nigeria. Het was de bom. Het was heel druk in Nigeria. Heel druk. Ik heb ik denk binnen 2 uurtjes bijna 20 mensen kunnen helpen. Het is meer bescheiden wat dat betreft. Dus mensen kunnen op mijn TikTok gaan kijken en dat soort van dingen. Deze meneer is ook gereden van Nigeria hier naar hier. Volgens mij, terwijl deze meneer hier zat, hebben we 4 of 5 mensen gehad uit Nigeria. Begrijpt u? En hoe voelt u zich nu? Het gaat wel beter. U voelt u lekker? Oké. Het moet lekker. Ja, het moet iets beter worden. Ik ga mijn best doen voor u, hoor, mevrouw. Ik ga echt mijn best doen voor u. Oké. Is dat van wie denk ik dat u? De boog kan niet gespannen blijven terwijl we bezig gaan, maar serieus zijn. Dan, nee, maar we gaan de verkiezingen op en ik ben bezig natuurlijk mezelf te profileren. Ik zou het fijn vinden. Er zijn heel wat zwevende kiezers. Er zijn heel wat mensen die ten einde raad zijn. Ik wil mezelf niet zien als politicus.
Begrijpt u? Ik heb mijn stap gedaan. En ik zou het fijn vinden dat mensen die teleurgesteld zijn in de politiek, mensen die ten einde raad. Ik heb ook heel veel mensen die niet meer gaan stemmen, dat besluit al hebben genomen dat ze niet gaan stemmen. Die mensen, deze meneer komt ook uit Nigeria. Ik wil u bedanken. Dank u wel en we blijven in contact. Ja, belt u me op. Ja, hoe noemt u het? Er zijn heel veel mensen die teleurgesteld zijn, die ten einde raad zijn. Mensen die traditioneel op één partij gingen stemmen, die zijn teleurgesteld. Hoogwaarschijnlijk omdat hun guru vertrokken is. Hij komt niet meer. Dus natuurlijk, het leven gaat door. Je begrijpt? En wij kijken uit naar mensen die eerlijk en oprecht zijn. Om mensen hun belangen te komen behartigen. Ik wil me haasten om mensen te zeggen. Natuurlijk, je hebt mensen in de politiek. Desma ego suku. En dat na A31. Maar ja, wie sama toe zei go jepi. En in plaats me onder a tweede nummer. Wamansa ego jepi. Ik wil u van dienst zijn. En laat me maar haasten dat unopora sani. Want ik heb altijd mijn contacten gehad. En mensen weten dat wanneer u bij mij komt om iets gedaan te krijgen, mensen, het electoraat, met Takanga Uno, komen jullie niet bij me met geld. Kan de iemand zitten, want Tori, u wilt iets gedaan krijgen. Heeft nou een groen Tori, heeft nou een papiera. Ze zien het als een bedankje. Nee, dan geef dat geld aan een sociale instelling. Alsjeblieft, ja, in of in niet draai. Laten we een keertje aantonen. Natuurlijk, ik ben niet de enige. Minoloba, ik gevoel, minoloba, wij gevoel toch. Als meer mensen zich zouden aansluiten bij de orde, dan zou het mooier zijn toch. Waar vindt iemand die arm is, die niet eens in haar eigen behoefte kan voorzien, geld om je tjoekoe te geven, toch? Om haar zaken gedaan te krijgen. Of je moet een bepaalde naam hebben. Dan voordat je denkt, worden uw zaken geregeld. Heeft u een bepaalde opleiding gehad, moet u ergens een contact hebben. Of u moet uit gaan eten met een of andere blokhead. Je verstaan, ama editjes van boontoonpoe maar meer takenkba. En je moet een dienst bewijzen. Er zijn ook velen die zich ervoor lenen, men biedt het aan. Omdat het ik denk dat dat gedrag gevallen is tot cultuur. En laten we afstappen daarvan. Je verstaan toch? Dus ik ben er. Zoals u weet ik ben een kandidaat. En voor alle verduidelijking, ik ben namens Nieuw Suriname geplaatst op de lijst van ABOP op nummer 49. Alle respect voor de leiding van ABOP, want ik was 8 jaar daar. En u weet waarom ik ben vertrokken. De persoon waarom ik ben vertrokken, dat de oorzaak was, die is intussen ook vertrokken. Die komt niet terug. Natuurlijk. Is jammer. Maar ik zeg altijd één ding. Unoka fit nanga wanif gado. Godse wegen zijn niet onze wegen. En Godse tijd is niet onze tijd. Dus laten we dat hoog in ons vaandel houden. Ik luister naar u. Meneer Rozenblad, we hebben gezien, u bent DNA-kandidaat nummer 49 van Nieuw Suriname, maar op de ABOP-lijst geplaatst. En voerus van een lobatori dat. Dat samenwerking tussen ABOP en Nieuw Suriname. Maar wordt het geen tijd dat we afstappen van dat
laat me zeggen, vulgair gedrag en de racistische sentimenten doorspoelen door de toilet. Want waarom zou je er niet van houden dat mensen met elkaar samenwerken die eigenlijk hetzelfde doel voor ogen hebben? En dat is mijn persoon, en dan praat ik sec over mezelf, verheffen van de samenleving. Je dienstbaar maken, want politiek werk is sociaal-maatschappelijk werk. En kom me niet vertellen dat pas wanneer je bent gekomen, ga je mensen helpen. Wij hebben een track record, we hebben altijd mensen al geholpen. Dus bepaalde mensen, kijk, ik wil me zodanig nu opstellen en instellen dat wij ons niet druk maken met wat mensen denken. Want om welke groep gaat het? Begrijpt u? Het is meestal een groep die zich misdraagt. Mensen misdragen zich op Facebook. En er zijn mensen die voorbij gaan aan de maatschappelijke realiteit. Mensen gaan voorbij aan de maatschappelijke realiteit. Dat Suriname niet van één persoon is of van twee personen. Suriname is van ons. En doordat we telkens weer overhoop zitten met elkaar, zien we dat mensen door die strubbelingen, doordat we elkaar niet kunnen vinden, dat men daaruit munt uitslaat. Ik geef u maar een voorbeeld. Ik geef u maar een simpele voorbeeld. Dat we hebben contracten met buitenlandse multinationals. Laat me jullie voorhouden dat die contracten, je mag praten een beetje. Me verstaan zij het hier. Dat die contracten worden herzien. Dat als we 5% bijvoorbeeld, en dat alles gaat ten goede komen van de samenleving, want God heeft ons gezegend met zoveel bodemschatten, met zoveel rijkdommen. Wij worden betiteld als de 17e rijkste land ter wereld, waar er pakketten worden gegeven aan de samenleving. Natuurlijk zijn er mensen die niet in hun behoeften hebben kunnen voorzien, die zijn misschien vertraagd door een of andere reden, maar het is geen tijd om werkschuw te zijn. Wat maakt niet uit. Welke regering dan ook komt, is dat op een rokono. Mijn grandma altijd beleren hoe dat is. Je moet zo op een tapu mamboy. Je moet gaan werken. Je verstaan? En met werken bedoel ik niet de hele dag gaan zitten voor een goklocatie. Dat werkt niet. Dus ik ga voor dat alle contracten worden herzien. Dat er een herschikking komt. Want als u bodemschatten heeft en iemand geeft u 10%, dan zijn het meestal de buitenlanders die er meer profijt van hebben. Wij zijn de mensen die moeten profiteren van onze bodemschatten. Wij zijn de eerste. Iedereen praat nu over oil en gas. U heeft me nooit over horen praten. Omdat Venezuela ook oil en gas heeft. Maar hoe ziet hun land eruit nu? Ze behoren tot een van de meest arme landen ter wereld. Dus, aher blessie, sa de man bedenkt de man botchisi. Aher blessie, trouwens wat heb je naar den tapu. Dus, daarom vraag ik mensen, in afwachting daarop, want niet dat we ons niet daarmee bezig moeten houden. Toch? Want het is van ons. Maar het moet niet zo zijn dat fos isuta beer isera huid. Laten we waken daarvoor. En daarom vraag ik me af, is er een plaats voor eerlijke en oprechte mensen en godvrezende mensen binnen het systeem? Als er een plaatsje is voor die mensen, toch? Dan zal ik het merken. Want ik wil niemand bespreken.
Maar er zijn mensen die zich aanbieden om u te helpen. Die zelfs hulp nodig hebben. Dus, de sama no to biji moro di view. Maar man, dat kan ook je view. Neemt u maar een voorbeeld in Amerika. Wie zijn die mensen die zich profileren om u te... Het zijn mensen die er allemaal vet in zitten. Isabitano, want to scare maar in lolo jopo. En dat zijn die agressieve groepen, hè. Want voor hun is het is, in de politiek gaan is het een jackpot. Maar ga ik in de politiek bijvoorbeeld, net als ik mijn intrede heb gedaan, ik heb een stap gemaakt, ik heb een move gemaakt. Als u nu oppast, u heeft gezien wat ik vanmorgen hier, kijk hoe lang u heeft gewacht, bijna een uur. Als u niet oppast, zal ik achteruit gaan in mijn werk. Maar ik ga voor ondernemers. Ondernemers die zich willen profileren in het buitenland. Want geen van onze ambassadeurs hebben mensen kunnen faciliteren in het buitenland. Het is alleen maar lintjes knippen en belangrijk doen en hoogmoedig doen. Zet ambassadeurs met targets. Verleden heeft de ambassadeur iemand voor me gestuurd, weliswaar, maar die had juist mijn hulp nodig. Want als je zaken met me komt doen, moet je met kapitaal komen. Je moet geen hulp komen zoeken. Ik ga niet zeggen uit welk land, anders gaat men weten wie. En moet dat één mes kopama. Maar politici, we hebben gemerkt, er zijn ook een paar thuisgekomen om mijn steun te vragen. Ik had u verleden de foto's gewezen. En er zijn allemaal politici die hun kans hebben gehad om het tegendeel te bewijzen. Maar jammer genoeg is de samenleving na verloop van tijd zijn ze er bedrogen uitgekomen. We kennen die taferelen. Als je 10 jaar daar bent geweest en je hebt datgene wat je nu belooft, heb je in die 10 jaar niet kunnen realiseren. Je hebt zo een scheve schaats gereden dat het electoraat u heeft bestraft. Ze hebben u weggestemd. En dat zeg ik, de oorzaak van 10 jaar en het gevolg van 5 jaar. Men heeft u weggestemd. Maar ook kunnen we zien dat de Surinaamse samenleving nu ook niet tevreden zit met de huidige regering. Ik heb u gezegd oorzaak en gevolg. Ik kom voor niks en niemand goed praten. Want deze zittende regering had ook heel veel beloofd. Maar vaak genoeg is geen one vrouw als strati, want tegenwoordig zolang hij mix op die daar paiman. Tegen als maar strati, je nog op dit probleem. Na teogo zit Libi. Nee, als je dat na 3 moe faya, kan de 5-6 moe oso euro. Kan de ome Josip Ching, sanoman guascoro. Noem maar op. Kan de impai schoolbus. Je verstaat ze met dat achterstand, verschillende achterstanden, die u als nieuwe partner zal moeten inhalen. En daar had u ook nog geconfronteerd, toch, met die vaders. Dus het wordt een toffe strijd. Je verstaat toch, want trouwens de man vindt dat je, de man komt bakken. Je verstaat toch, om, als u orde op zaken gaat stellen, om de boel weer, toch, overhoop te gooien. Je verstaat toch. Want tegen je naar een relatie, dan zeg je van, die matras van 10 jaar, moet je ruilen toch, je moet een ander. Want die matras heb je al die relaties doorgebruikt. Dus het wordt tijd dat u als nieuwe partner, toch, een nieuwe matras koopt, een fiets toch. Je begrijpt je, want jij go. Dus die boy kon de boy, no, we sap tak nasa olo be biji. Dus met passen en meten
En er zijn ook veel handelingen gepleegd door mensen om hun heen die het dagelijks zuwen. Dus wat doet het electoraat nu? Zeg, jonge Rosu, de trouwen bij Furu, Mo Benyang, hoe bij Venuan boutjes. Zijn jullie alleen maar daarop gefocust? Dus ze geven aan dat de vorige ontoelaatbare handelingen hebben gepleegd. Maar laten we ze weer eten, want wie is van of ha? Hoe bij Venuan boutje, hoe bij Venuan pakket. Zijn mensen zo traag van begrip geworden? Dat mensen meer geven om politici dan om zichzelf. Want mijn Spanga misrefi mijn leider moest abenboen. Maar dat jaar en dag ba ide in apor planga oso. En om de 5 jaar de mij kom wip want toe Latina want toe vragen oso. Maar je schiet niet op. Dus dan moet u zich nu vragen, als kiezer, wordt het geen tijd dat u bij uzelf te raden gaat? Zeg, waar ligt eigenlijk die fout? Ligt het bij mezelf? Of ligt het bij die man die uw leed niet nauw neemt? En vaak genoeg zijn jullie de makers van jullie eigen leed. Omdat dat stemgedrag van velen onveranderd en onverantwoordelijk is. Wanneer u gaat stemmen, bijna want dat je stemt Chiri schreef. Als er gasten zijn die zich daar profileren om weer te komen met een dubieuze achtergrond, zou u daarop toch niet uw stem moeten geven. U bent teleurgesteld, Jamino stemmoro, omdat uw partij en de partijgenoten, de mensen waarop u heeft gestemd, u teleur hebben gesteld. Willen we terug naar de tijd waarbij wij in de rij moesten staan voor €200 of $200? Willen we terug naar de tijd waarbij mensen geven zich uit als te zijn intellectuelen? Voor mij bent u geen intellectueel als u aan een ondernemer onze kasreserve of een deel van onze kasreserve aan een ondernemer geeft om uien en aardappelen te kopen. En dan praten we over 250 miljoen US. En iedereen kijkt naar u op als te zijn een wijze man, een slimme man, een intellectueel. Voor mij niet. Zou u als overheid niet zelf de inputs kunnen importeren? Is er iets mis met u? U zou dat toch zelfs kunnen doen? U heeft $250 miljoen gegeven aan een ondernemer om uien en aardappelen. En natuurlijk is die meneer bij me thuis gekomen en ik ben kritisch. En ik ga vragen stellen. Zeg, waarom komen we niet met een model als CIS? Maar nog mooier weer. We hebben die mensen alleen maar gevoed, maar niet opgevoed. We hebben die mensen afhankelijk gehouden. Om steeds weer oké tijd koboding. Ja toch. Steeds weer is het weer diezelfde groep. Toch? Die van de hak naar de Assanges, naar de hak naar de takpoerbroekoe weer broekoe. Mensen schieten niet op. Politici, die goeie niet nagesproken, die houden ervan dat u daar in de achtergestelde positie blijft. Dat men steeds weer om de 5 jaar misbruik kan komen maken van uw leed.
met valse voorwendsels, valse beloften. En één ding is bij mij belangrijk. Zij de mij fitanga de schrift zo. Er kunnen zelfs doden vallen. Onder politici. Alleen om mensen te komen helpen. Wil je nou zo loportisme? Tak, wat? Ik ben sinds 2010 niet meer in de NDP. Atori voor Brunswijk, een beetje Brunswijk go. Toch? Sabatori dat. Ik heb me niet gecommitteerd aan een andere orde en ik ben vrij in mijn bewegingen. Ik heb niemands toestemming nodig om me vrijelijk te bewegen waar ik wil, waar ik me thuis voel. Maar waarom is het zo dat er verschillende aanvallen op mij gepleegd worden? Hoe worden er aanvallen gepleegd? Bedreigingen, ik heb voices, ik heb bedreigingen. Natuurlijk zie ik het als een grapje. Maar als hij... En wie misbruiken ze? Het zijn de zwakbegaafde jongens. En ik wil die jongens zeggen, zeg Miman, wil respecteren, ik heb respect voor ieder zijn of haar hobby. Zolang ik niet de dupe van word. Maar, if ja smoko man, misabi tak, fos amanko interview you. Fos a journalist, langa microfoon ji. Toch? Misap taka me beki smoko wa mooi spanjonko. Fitis dekati. Fi doe de ongefundeerde uitspraken. Maar waarop u moet letten, komt je een tip. You lek smoko man. No smoko lolo jonko. Want u no sap sama lolo jita. IDPMD, neemt u dat mee. Nee, maar u ziet het gedrag ook, zeg. Dat moment. Want ik heb vele mensen gebracht. En vele mensen hebben zich weer teruggetrokken. Want wees in een partij, ik sympathiseer. Even een probleem, de ik kan bellen leiden van partij. Verleden, Puff Daddy schreef of Puff Daddy voor Flora. Mek afraid postigheid voor Belmi. Of zijn wang app kom, of zijn voice kom. Kijk nou. We moeten de samenleving beschermen. De samenleving, als de samenleving niet op de hoogte is om bepaalde handelingen, om de handel en wandel van bepaalde figuren, dan moeten we de samenleving beschermen. In de meeste gevallen, UNOSAP van man is je eruit, omdat ja, al zijn handelingen in een doofpot gezet worden door de hogere staatsboven. Ja, maar het zijn die figuren die gehandhaafd worden. Ze worden gehandhaafd om bepaalde delen van de samenleving te beïnvloeden. Omdat zij het zelfs niet nauw nemen met de maatschappelijke realiteit. Zoals de man, amana bij de 50, over de 50, etamay tangema. En masref dat jongen, otego jurwa osop moponam tapu. En is dat van bepaalde groepen de... Zijn ne gwego pina pina de zijn de gwego pina gwego jurwa oso, want vaak genoeg hebben ze niet eens een kavel. Dus het zijn die figuren die, u kunt ze onder de noemer artikel 55 van het wetboek van strafrechten plaatsen. Dus op zijn artikel 55 is ontoerekeningsvatbaar. En het zijn die mensen, die groep die dan misbruikt wordt. En het is sekmisbruik, omdat we weten dat ze nog 2 of 3 weken in beeld zullen zijn. En daarna niet meer. Die hokken zijn al gebouwd. En daarom probeer ik u uit te leggen. Mensen gaan tot het uiterste. Mensen zijn tot alles in staat. Als we niet oppassen, laten we het afkloppen. Assange is een soort battlefield. Alleen om mensen te komen helpen. Niks is minder waar. Velen van ons zullen
er bedrogen uitkomen. Vooral die met een track record in het verleden van, of met handelingen die het daglicht schuwen. Hoe staat het met de bank, Postspaarbank? Hoeveel van de mensen die in het verleden zich hebben aangeboden om u te helpen, zitten nu in de gevangenis? Anderen zitten al 2 jaar. Er zijn nu 16 verdachten in beeld gebracht, die deel uitmaakten van een bepaalde partij. Ja, journalist in ons 16 zullen opgeroepen worden door de procureur-generaal om aan de tand gevoeld te worden. En dat zijn allemaal mensen die zich toen hebben aangeboden, zeggen, mooie portisama. We zien ook dat in die case van Surichange, want ik tegen hierin dat dan valt me lastig. Ik heb ze altijd netjes gehouden. Ze maken nu een heel ondankbare en een vijandige indruk. Maar dat is voor hun. Als u zo bent omgegaan met uw leider, met uw voorzitter. Wie ben ik? Wie ben ik? Ik ben uw voorzitter komen redden. Toen Brunswijk zat in Olifant met Santoki. 2010. Heb ik ervoor gezorgd. Met heer Travasino. Met Ayompong. Koffie Ayompong. Met Dino Bouterse. Met Leo Brunswijk. En Malo Rosenblad. Wij hebben ervoor gezorgd dat jullie regeermacht hebben gehad. En dan word ik nu zo behandeld. En ik ben niet de enige. Wel, de dochter, ik ga de naam niet noemen, van Weilen president, wordt nu aan de tand gevoeld in Nederland door de Nederlandse koninklijke marechaussee. En het gaat om die Surichange geval. Laten we even het onderzoek afwachten. Val me niet lastig, want jullie zijn ondankbaar. Ik wil geen last van jullie hebben. Ik heb mijn krachten gegeven waar nodig. Ik heb mijn keuze gemaakt. En ik weet voor mezelf dat ik altijd het advies heb gegeven. Stem op die of stem op dat. Ik geef dat advies, stem op Malo Rosenblad. En waarom stemmen op Malo Rosenblad? Omdat Malo Rosenblad wil bewerkstelligen. Ik wil alles doen in mijn vermogen. Net als wat ik altijd heb gedaan, maar ik wil het verheffen. Dat er coöperaties komen. Waar mensen, ondernemers. Want jullie zeggen jullie gaan ondernemers ondersteunen. Jaar en dag zeggen jullie dat. Jullie ondersteunen ondernemers, maar waarom vallen jullie mijn zaak onterecht aan? En dan heb ik het over die ene dief, die lelijke DC. Die kokers had gestolen daar op Pont. Die DC die hier het commissariat tot op Bonucampo heeft gemaakt. En u kent dat geval van Para. Waar die blanke mevrouw geïnitieerd werd om mensen daar aan te zetten. En dit is iets voor de politieke machthebbers die nu nog aan de macht zijn. Ik weet niet als jullie aan de macht zullen blijven. Weet u dat dat vuil dat gezet werd of was toen op Para, dat het door deze Nederlandse vrouw, zou deze Nederlandse vrouw met de naam van een vis, zou ze het doen in Nederland. Maar ze heeft die mensen hier aangezet om, vooral op die dag waren er veel vluchten naar het buitenland. En dezelfde mensen die mevrouw heeft aangezet om die mensen aan te zetten, om een ontoelaatbare handelingen, om burgerlijke ongehoorzaamheid te plegen. Burgerlijke ongehoorzaamheid. Natuurlijk was dat veel te veel. Ik praat dat niet goed.
Maar in het tekepoti, je geeft mensen moeten naar sanderij. Je kan die mensen niet belemmeren. Laten we het anders doen. En de personen die deze mevrouw heeft aangezet, diezelfde personen hebben justitie ook gemeld dat die vrouw degene is die schuldig is gemaakt, die mensen daar heeft aangezet. Je mag mensen niet aanzetten tot het plegen van een... En het is iemand die met die mevrouw loopt hoor. Is die DC. Dus je ziet van de man gemeen hè. Dus, minimaal die is zo'n organisatie. Waar er zoveel presidentkandidaten zijn. Maar om terug te komen op hetgeen wat ik wil doen. Maar ze hebben ook ze willen ook president worden toch, meneer Marlon? Huh? Ze hebben ook verlangens om president te worden. Ja. Luister nou, asan dat kafuru ede. Faya watra sa purenjeng. Ja hè? Asan dat kafuru ede. Want ik maak ook deel uit van de samenleving. Ja toch? Ik maak zeker deel uit van de samenleving. En ik kan u verklappen, er is een wrede mevrouw geweest in de slaventijd. Want boereed vrouw. Heel wrede mevrouw. Ik kom straks op haar naam. Susanna Duplessis. En Susanna Duplessis. If u make Susanna Duplessis. Tjis machti. Winto barau ede zonder poku. Geloof me. Waarom zegt u dat? Zo zullen het merken. U weet dat ik spiritueel ben toch? En ik ken mensen toch? Ik ken mensen buiten de microfoon en buiten de camera. Dus ik wil aan Susanna Duplessis vragen. Zet mensen niet aan om me aan te vallen. Maar het is schandaal door. Ik ben sympathiseer, ik ben steun. Maar doet u het niet. Laat u dat gedrag achterwege. Mijn vrouw, als ik door rood rijd, zal mevrouw me moeten waarschuwen. No? Als mevrouw weet, ze is op de hoogte, willens en wetens, dat je man steelt of laat stelen, oogluikend toelaat en zijn hand boven hun hoofd legt. Waar bent u als vrouw? Achter elke sterke man staat er een toffe vrouw. Maar wanneer u als vrouw, willens en wetens, die handelingen, hoe vaak heeft men niet gezegd? Hoe vaak heeft men geen wenkjes gestuurd? Hoe vaak? Ik wil niet verder op ingaan. Ik heb voices, laat me nog last krijgen. Ik kom voor de samenleving en ik ben anders. Ik heb hun ook geholpen met de natuurgenezing. Met sorry foto's toch. Met sorry foto en met masseer Susanna Duplessis bakaniki jato. Dat we met Puff Daddy zijn een voice Jimmy. Maar voor een schandaal moment. Is je pas consequent do. Maar bakadat da begi amnesty. Als je nou toematak malon libasan mina neksangay. Gaan we zo om met mensen? Er is ook een ondernemer daar aan de Koesawijnenstraat. Terwijl die man bezig is jullie te helpen. En bijna dat gezicht is van de omgeving. We potman even bekladaman. Omdat die man zegt tot hier niet verder. Die man was bij jullie. Die man heeft zonder geld heeft die man. Die man heeft nooit wat gevraagd, want die man is zakenman. Amanami mati. Ja?
Maar bij restaurant drapen. En ik wil jullie allemaal oproepen. Ga jullie meneer van Black Boy Kitchen ondersteunen. Zonder aanzien des persoon. Iedereen is daar welkom. Not terep china bif nyana so amay mek chin chin portie en jep desma. Nu is die man beheerder daar op Sosa's. Een beetje de kwaliteit van man. En nu dat die man zegt van, hé, ik kijk de andere kant op. Dan moet hij voor de gallig. Laten we ophouden, no. Te wan kauboen tum si ino kan tek tata tayeng. En nu zou we doen, dat we boycotten man. Lek van, ube probeer voor boycott me. Laat me jullie wat voorhouden. Asaf ja, vanaf mi bayeng. Mi pote onder een broed of Jezus. No one voor nu. Jullie kunnen proberen. Ook als jullie aan de macht zijn gekomen. Jullie hebben zoveel gestolen. Jullie hebben zoveel gestolen. Jullie zijn deels debet van in die situatie waarin we nu zijn. Uno be wakase yo sumaru be vreese yo suto. Meneer, kom niet desma. Het is onbelangrijk. Wanneer ik kom, zorg ik ervoor dat er operaties komen. Dat ondernemers beschermd worden. Wij als ondernemers moeten ons bundelen. Arkibosa wetaki. Mekwan kofu. Want if uno zwarte ondernemers uno mek a kofu. De mo falabon juno. En dat moment dat je weg bent van ze idraai bakadjideng, gaan ze alles doen om je kapot te maken. Kom ik kwam kofu. Bij mij is het niet gelukt. Zelfs hebben opgeroepen via SRS, onze nationale zender, om Massaat te boycotten in een van die bakanatories. Ik durf het te zeggen, laten ze reageren. Dan ben je toch niet goed bezig. Terwijl mij bij de sponsor, dat je roepen op voor boycott me. Waar gaan we naartoe? Laten we eerlijk en oprecht zijn. We dienen allemaal een levende God, toch? We willen allemaal oprecht en rechtvaardig zijn. En dan waarom doen jullie dat met mij? Ete, waf den broertje, ik wil tegen mijn broertje van de vrouw dat eenmaal. De man doang, jongen toch, jij draai kom baka ko yep de man. Maar baka dat kel dede, chala, op een vriend. No demoro, kijk hoe ze omgaan met elkaar. Maar laat me even weer terugkomen. Coöperaties. Coöperaties. En dat geen coöperaties waar u alleen aan bepaalde goedkope middelen kunt komen. Maar coöperaties in de vorm van een bank waar mensen aan goedkoop kapitaal kunnen komen. Kijkt u, hier heb ik een briefje. Volgens mij heb ik het gewezen. Ik heb een briefje waarbij ik hier, waar ik betaalde 12% rente. Het is nu 18%. Het is nu 18%. Hij hoop ik in dat. Het is nu 18%. Kijkt u hier. Mijn laatste rentepercentage was 12%. Dat is een tijdje terug. Het is nu 18%. Je hebt verschillende percentages bij. Maar wij willen gaan. Persoonlijk wil ik gaan. Voor 2 tot 3% rente per jaar. Voor ondernemers die hun kunnen hebben bewezen in de samenleving. Ik praat niet over gokverslaafden. Niet dat abra junkies. Ondernemers faciliteren. We hebben het al gedaan. Hoeveel barbershops staan er? Dankzij Malo Rozenblad. Hoeveel? Ontelbaar. Ik investeer. En alles aan we op Facebook. Want Facebook is niet voor welvaart en welzijn. Dat weet u intussen al. Facebook is vervallen tot mamjo. Toch?
Maar echt ondernemers laten we bundelen. En vooral, het is niet etnisch. Iedereen is welkom. Maar vooral de donkere Afro-ondernemers. Die een achtergestelde positie hebben. Er zijn heel veel die het maken. Iedereen is welkom. Maar het is die groep meer waarvan ik weet dat ze kunnen. Maar ze hebben die stimulans nodig. Ze moeten niet bang zijn om te ondernemen dat ze door welke regering dan ook gesaboteerd kan worden. Want sabotage is aan de orde van de dag. Hé, we brokken een bedrijf. Zelfs grote bedrijven roept men op zich, laten we ze boycotten. Je hebt nooit een bedrijf voor jezelf geopend. Zijn we zo lichtgelovig? Zijn we zo ver weggezakt in Suriname? Dat we dingen wat mensen met zoveel zweet en tranen, zoveel inzet, met een stalen discipline, jarenlang de bank hebben afgelost. En dan gewoon, maar ik kon dan maar dat we gaan hem boycotten. Huh? Wel, ik denk dat, want tot nu toe heb ik, je hebt natuurlijk altijd een paar die niet gaan opgeven, die niet zullen opgeven. Maar ik wil ze vragen om hun, ik weet niet als u uw tijd kostbaar vindt, om hun kostbare tijd anders te besteden. Maar net als wat ik zeg, coöperaties, mensen stimuleren. En ik heb ook gevraagd dat gepensioneerden, mensen die gepensioneerd zijn, die mee kunnen gaan, die zich willen inzetten om vooral de jongeren bij te staan met hun schoolwerk. Want niet iedereen kan bijlessen betalen. Het zou leuk zijn als de overheid op bepaalde scholen, met bewaking natuurlijk, toch, een naschoolse opvang, niet in die vorm waar we hadden. Ja, want de laatste was een Yang Patu. Maar dat heeft de voorzitter, dat heeft dat heeft Weilen de president toen gezegd. Zeg, de naschoolse opvang was een tikkie njang. En die uitspraken berusten op de waarheid. En het zijn componenten die zich daaraan schuldig hebben gemaakt, die zich nu profileren om weer te komen stelen. Luister dan, we gaan dat niet doen. We gaan gepensioneerden die mee willen gaan, die mee kunnen gaan, die zich aanmelden, want vele mensen willen hun rust hebben. Maar als er daadwerkelijk mensen zijn, want mensen melden zich hier aan. Zeg Marlon jongen, ik zou graag een paar jaren door willen werken. Ik zou graag een paar jaren, ik ben 60 jaar, ik ben gepensioneerd, maar ik zou graag nog mijn diensten willen geven aan de samenleving, om de samenleving te verheffen. Dan zeg ik, laten we ruimte maken en de pensioengerechtigde leeftijd, voor zij die het willen, laten we het optrekken naar 65. Voor zij die het willen. U bent niet verplicht, ja, om mee te gaan. U doet de aanvraag en na een bepaalde screening, zonder names en faces, dat we die mensen, toch, hun kennis en hun kunde gebruiken om die overstroming, door die doorstroming, die overstroming aan kinderen die zijn geraakt in die achtergestelde positie, om die kinderen toch bij te staan. Want die ouders, weet u wat u betaalt aan bijlessen? Tjagamofo en make this maar moeilijk. Dus we moeten kijken aan modellen hoe we die kinderen kunnen opvangen. Ik hoorde iemand verleden zeggen dat, ik wil niet op aan, want dadelijk keren me valas me aan, maar resocialisatieprogramma's voor jongeren heb ik altijd gedaan.
jeugdige delinquenten. Heb ik altijd gedaan. Als we praten over het leger, laten we praten over een dienstplicht voor hen die dat willen. Ze moeten het willen, een dienstplicht. Dat die jongens daar, die jonge kerels, weer die zekere begeleiding en stimulans krijgen. Toch? Om daar in het leger carrière te kunnen maken. Want ik hoorde iets, ik ben niet helemaal eens mee, maar ik ga niet erop ingaan. Het leger van ons helemaal transformeren tot een productieleger. Dat ons leger ook door te planten en te bouwen, dat we daar bouwvakkers, dat we eigenlijk ons nationaal leger, misschien is het iets voor de minister, toch? Ik weet niet of ze gaat blijven, maar dat we ons leger eigenlijk transformeren naar een opvoedgesticht, waar verschillende vakkundige opleidingen, en dan heb ik het over bouwvak, metselen, tegels zetten, etc. Dat die opleidingen daar binnenom, dat er een beetje leven komt, dat ligt stil en onze leger eigenlijk vergrijst. Alademanko Oru. Want het is ons leger die eigenlijk onze soevereiniteit, onze grenzen, toch, terwijl we schrijven, naar de mamus bewakunu, voor man no sluipen ko weer hoe ede. Dat ons leger eigenlijk, dat het gebruikt wordt om onze samenleving, om een voorbeeld te zijn voor de samenleving. Er is genoeg ruimte daar. Er zijn genoeg lokale vrij. Toch? Kijk, vroeger hadden we van elkaar een padvinderij, waar jongeren werden gevormd. Dus laten we ons leger maken als een... Het is geen padvinderij, want politiek man bij elkaar mistake dat en ze hebben hem niet in dank afgenomen. Toch? Dus, maar laten we die jongens eigenlijk een beetje bijstaan en met die jongens praten en blijven praten met die jongens. Om die jongens op andere gedachten te brengen. Toch? Want tenslotte zijn ze ook deel van de samenleving. Dus dat was het zo een beetje. Hoe noemt dit? Want tegenwoordig Oemas was revebo, Oemas mee misre. Maar voor de dames zijn er ook andere opleidingen weggelegd. Ik heb kapperscursussen gegeven. Het zit toch hier? Het zit toch hier? En toen ik ben gekomen, was er een NDP-minister bij Sport en Jeugdzaken die eigenlijk dit heeft getorpedeerd. Ze hebben het gestopt. En dan vraag je jezelf af, als je zulke vakopleidingen stopt, wat wilt u weer komen doen? Vertel me wat u gaat komen doen nou. Of vertel de samenleving dat u zich niet meer schuldig gaat maken aan bepaalde handelingen. Nou. Zeg samenleving, ik ga het nooit meer doen. U verstaat toch? Want gedane zaken nemen geen keer. Dus wanneer Malo Rozenblad is gekomen, het is veelomvattend, ik ben van vele markten thuis. Laten we weer op tv komen. Laten we weer op tv programma's brengen zoals Wij en de Planten. Laten we de samenleving weer een boost geven. Want tegenwoordig denkt u dat u naar de markt gaat en u koopt vitamines, u koopt groenten, u koopt vitamines. Maar die groentesoorten zitten vol pesticides. En ik ben laatst nog slachtoffer geworden ervan. Er wordt aladol gespoten, bepaalde groentes. Ik ben bang om bepaalde groentes. En daarom ziet u dat het buitenland eigenlijk bepaalde groentes van ons niet meer accepteert.
Omdat ze in het buitenland hebben getest en ze hebben gezien dat onze groente vol pesticiden zit. Onze gezondheidszorg laat al heel veel te wensen over. Laten we komen met een instituut die steekproeven doet onder de markt en die groentesoorten gaat testen als die groentesoorten overtollig pesticiden in zich hebben. Want daar word je erg ziek van. Zou het niet goed zijn dat wij gaan planten met homeopathische pesticiden? Homeopathische pesticiden of homeopathische bestrijdingsmiddelen. Want ik heb bijvoorbeeld sopropo geplant. Ik heb heel veel zuurzakbomen. En dan als sopropo op een soort lange, als aan die zo'n fio dan een soort lange, als aan eboro is soiki en dan wordt die sopropo krom, het gaat. Er zijn andere middelen dan karate en virodan en superkill die we kunnen gebruiken om die insecten ver te houden van onze groentesoorten. Vroeger werden ook aan die bomen werd er zoiets een plankje gehangen met een bepaald middel eraan om ervoor te zorgen dat ons fruit geen van de mankara worong. Je hebt het vaak in fruit. Vruchten hebben het vaak. Die naam is me ontgaan. Maar laten we heel veel tijd gaan stoppen om onze samenleving te beschermen. Want net als wat ik u zei, onze gezondheidszorg laat al veel te wensen over. Je wil in Suriname nu, op dit ogenblik, zo erg is het ook weer niet. Maar voorkomen is beter dan genezen. Dus laten we komen met programma's. Laten we komen met programma's. En ik ben een van ze die me zeker sterk gaat maken. Dat er zeker als we teruggaan en kijken dat er verkeersvoorlichting was op tv. En dat was Kouta Temitak Boy Malon. Er is geen budget daarvoor. Laten we sponsoren gaan zoeken, toch? Laten we sponsoren gaan zoeken. En laat bijvoorbeeld Kulturo TV een inspecteur elke week nemen. Die komt met verkeersvoorlichting. Want vaak genoeg. Mensen rijden in het verkeer en vooral die bronfixers, die e-bikes. Die mensen hebben geen kaas gegeten van het verkeer. En telkens weer zien we dat we jonge mensen verliezen in het verkeer. Laten we naar die tijd gaan van Peneu. Inspecteur Peneu. Wanneer de inspecteur had gesproken, bleef het in je trommel zitten. Verkeersvoorlichting en we zaten aandachtig te luisteren. Komt u daarmee als samenleving, dan kunnen we heel veel voorkomen. Mensen zullen minder brokken maken in het verkeer. Natuurlijk zullen er altijd verkeersongevallen zijn. Maar dat percentage zal zeker omlaag gaan. Laten we op scholen gaan. Laat het verplicht zijn. Laat het in hun curriculum opgenomen worden. Landbouw. Landbouw. Laat elke school een tuin hebben. Dat kinderen leren omgaan met planten. En planten met natuurlijke middelen. Toch? Om te komen tot het gewenste resultaat. Ik vind het jammer om aan te geven dat Suriname zo'n mooi land ten onder gaat aan chaos. Er is te veel chaos in ons land. En daaraan moeten we een halt toeroepen.
En ik zeg, om dat te voorkomen, is elk individu daarvoor verantwoordelijk. Kijk hoe er à la dolvuil wordt gedumpt op straat. En het is niet alleen maar iets van of voor de regering. Laten we bij onszelf te raden gaan dat als we daadwerkelijk van ons land houden, dat we geen vuil meer dumpen langs de straat. Kijkt u naar de stad. Laten we komen met openbaar toiletten. Dat wanneer toeristen lopen in onze stad en voor bepaalde delen in de stad vooral, dat ze hun adem niet hoeven in te houden. Want dat jaagt toeristen ook weer. Laten we ervoor zorgen dat vooral in de binnenkom van de stad, dat er een zekere veiligheid is. Dat toeristen zich vrijelijk kunnen bewegen, zonder dat ze lastig worden gevallen door figuren die half naakt of naakt lopen in onze binnenstad. Ik schaam me soms erom om te zien, ik weet dat onze gezondheidszorg veel te wensen overlaat. En het is makkelijk om te zeggen, pak die mensen op, sluit ze op en geef ze een spuitje. Wie ben ik? Maar onze minister, gezondheidsminister, zou daarin ook moeten voorzien. En ik wil hem sorry zeggen, misschien zijn die middelen niet aanwezig. Ik wil u niet verwijten voor grove nalatigheid. Maar onze stad, kijk hoe overal zwervers liggen in de stad. Zouden die mensen niet ergens ondergebracht kunnen worden? Dat we een beter indruk naar buiten ook kunnen wekken. Ja? En hoe is de samenwerking tussen de voorzitter van ABOP en tussen u? Want meestal Lucie Aman is zo in een fel, hè? Altijd zo'n beetje agressief. En dat maakt misschien de mens bang om niet om ABOP te stemmen. Want meeste mensen zeggen dat als ABOP kwam, dan mag. Mevrouw, ik ga naar Guyana of ik ga naar Frans-Guyana. Kijk nou, als ze willen verhuizen, moeten ze dat maar doen. Maar laat me je een simpel voorbeeld geven. Ik ben op nummer 49 bij de ABOP. Ik ga niet goed komen praten en ik ga hem ook niet aanvallen. Maar wat ik u aan wil geven, sociaal mens. Vele van ze, een van ze haalde uit naar me. Toen ze me hebben gezien op de lijst. Maar diezelfde man heb ik gezien voorin bij de VP. Hij stond met een envelop daar. De Surinamers, laten we een keertje ophouden, hoor. Laten we een keertje ophouden, want die man is militair geweest. Begrijpt u? Toch? Laten we ook een keertje mensen gaan accepteren zoals ze zijn. Ik kan bijvoorbeeld niet zijn zoals iedereen dat wil. Dan zou ik tekort schieten. Kent u mensen hun gedragspatroon wanneer ze hier komen in de zaak? Weet u hoe Surinamers zich, die goeie niet nagesproken, zich misdragen elke dag in het verkeer over straat? Die man is een leider. Een leider moet geen slappeling zijn. Datgene wat gebeurd is met die vorige leider die ons voor is gegaan. Ik denk niet dat dat met hem gaat gebeuren, dat hij dat toe gaat laten. Want de vorige heeft te veel toegelaten. Ik wil niet in details gaan. Dus wanneer men praat over dat gedrag, takrukare, takrupiki, natuurlijk kan het altijd beter. Want toen ik daar was, 8 jaar, hebben we vaak genoeg ook erover gesproken. Vaak genoeg was het een issue. Vaak genoeg was het een issue. Maar vaak genoeg wees zij me erop, zeg Marlon. Kijk hoe ze me uitlokken dat de mij pot een camera. De mij lokken man dat de mij pot een camera. Het gebeurt ook met mij, als elke dag hier. Mensen gaan vanuit, meneer de journalist. Mensen gaan van huis. Mensen staan elke dag op om anderen het leven zuur te maken.
om anderen te dwarsbomen. Mensen hebben geen vrede met andermans succes hier in het land. Mensen zien anderen liever gaan dan komen. Dus u sprak over de samenwerking. Ik heb geen moeite met hem. Ik zal hem nooit de ruimte geven om van me te vervelen. U kunt niet elke dag, hallo, u kunt niet elke dag bij die man gaan en die man $1000 gaan vragen en $200 gaan vragen. En van mijn power rivalisie ba, toch? Ga aanpakken, ga je inzetten, ga je weerbaar maken. Maar het kan niet zo zijn dat die man helemaal in jouw behoefte moet voorzien. Sociaal voelend, ik ben ook sociaal voelend. Maar het is geen verplichting. Weet je hoeveel mensen we hebben geholpen met grond? Weet je hoeveel mensen we hebben geholpen met grond? En dan gaat u me vragen, die mensen hebben een bereidsverklaring. Die mensen hebben niet eens een beschikking, mensen. En des mag we op panta kafel ba. En wat gaat u zeggen? Sayotaki. As mag kisa grong, as mag we op panta kafel voor wadi. En als u uw verplichting het niet nakomt, je lasa kafel plus awagi. Wanneer u schulden maakt, laat me nu afronden. Wanneer u schulden maakt, moet u die schulden betalen. En zo ook de regering, wanneer u schulden heeft gemaakt, moet u die schulden betalen. U kunt niet schulden maken om schulden te betalen. Daarna voor broeku weer broeku toch. Ik heb schulden gemaakt. Toen ik in de schulden zat, zal je een stap terug moeten doen. Maar als je schulden hebt en je blijft aladol feesten, njan dringi partij. Weet u wat het eindresultaat zal zijn? Ellende. En daarom zeg, die meneer zijn gedrag, laten ze praten over hun gedrag, over die meneer zijn gedrag. Tedema is leupen gwa bakadoro gwego spumoni. Laten ze praten, laten ze niet alleen maar praten over de slechte dingen, want nobody is perfect. Maar laten ze ook praten over die goede diensten die worden bewezen. De tientallen mensen, toch, die voor medische hulp weggestuurd worden. Laten ze ook daarnaar kijken. Laten ze kijken naar de lange rijen. En meestal moet je creëren. De helft van die lange rij, naar mijn inziens, heeft het niet nodig. En daarom heb ik u gezegd, laten we gaan naar een model van een coöperatie. Laten we daar die middelen in stoppen. En laten we die groep die het daadwerkelijk nodig heeft. En die serieuze groep, want niet iedereen is serieus. Is dat om een auto-eteken beslag is serie door de bank? We gaan kostbank? Hoe kostbank toch? U bent uw verplichtingen niet nagekomen. Ja? Laten we gaan naar een coöperatiemodel waar jonge ondernemers tegen 2 en 3%, misschien in bepaalde gevallen zelfs 1%, in andere gevallen belastingvrije zone aan die mensen geven. Zeg, u begint met uw bedrijf en de eerste 6 maanden hebben we een opstarttermijn voor uw bedrijf, waarbij u moet opstarten. Toch? Uw bedrijf moet gaan bloeien, waarbij we een belastingvrije periode geven als nieuwkomer of als opstartende ondernemer. Misschien bent u al bezig, maar u wil een machinepark inkopen en dat u dan, want motegi, de kier de maar in een systeem. En daarom heeft u dat
Wij kunnen niet concurreren met buitenlanders. We kunnen niet concurreren met buitenlanders. We zijn in een achtergestelde positie als het gaat om het openen van bedrijven in ons land. Er komen Chinezen hier. Ze lenen miljoenen dollars. Vraag ze hoeveel ze betalen. No? Ze gaan u natuurlijk niet zeggen. Maar wij als Surinamers, we moeten de jonge ondernemers stimuleren. We moeten ze omdat ondernemers de ruggengraat zijn van de samenleving. Heeft u nog vragen? Nee, ik heb zo meteen weer ook een interview, meneer Rozenblad. Ja. Maar ik ben blij dat u bent gekomen weer vandaag bij Kulturo TV, binnen- en buitenland. Het is een leuk gesprek en ik wens u ook natuurlijk succes richting de verkiezingen. Ja, ik wil mensen tot slot oproepen. Ik ben op nummer 49. U zal er niet bedrogen uitkomen. U zal zeker niet van een koude kermis thuiskomen. Ik zal niet de mensen zijn, de parlementariërs zijn, die geen quorum verlenen. Ik zal niet de parlementariërs zijn als dat moment daar is. Zo niet. Draai ik mijn bedrijf door. No hard feelings. Ja? Maar u gaat duidelijk het verschil kunnen opmerken. Want u wordt niet gekozen om daar chaos te gaan schoppen. Dat gaan we niet doen. U bent daar gezet om de gemeenschap te dienen. En dat zal zeker gedaan worden. Dank u wel, meneer Ik Rozenblad. heb u gezegd, onze samenleving gaat ten onder aan wanorde en chaos. Laten we een halt eraan toeroepen. Ik wil u bedanken voor het moment en stemt u op nummer 49. Mijn eigendompand is hier. U bent welkom. Ook de kijkers van Kulturo TV, binnen- en buitenland. Ik dank u wel voor het kijken en ik zie u bij de volgende. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Die Frenti route doorpakken. 11 mei moederdag die alle mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkire boskobu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri.
Do afro to you kulturu nanga different rutu famiri. Different rutu famiri. Bas Berg en Friend nanga Warimbo Crioro in Lot 3 uur Bacadina. Surinaamse keuken aanwezig. You wasabi fa atoridis e gomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFAYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassatickets verkrijgbaar Kuku Magda nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama Horbaka Juno. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg.